Sex. Sex, sex, sex. Heerlijke, vurige seks. Iedereen wil seks. Jongens van 8 jaar, meisjes van 12 jaar, vrouwen van 40 jaar. Ja toch, want seks is in. Heb je geen seks, dan hoor je niet erbij. Ja, seks rent weg, dus haast je. Doe maar lekker snel. Je mist een deel van je leven. Give me a break. Wat is seks? Waarvoor gebruik je seks? Ja, seks is deel van het leven. Maar hoe laat je het op de juiste manier deel worden ervan? Ik zei het al van die foto's, toch? Alleen maar seks stralen we uit. Elke foto die we plaatsen, bil moet buiten, borsten moeten buiten, sixpack moet buiten. Want we willen seks uitstralen. Seks zit in ons. Ik snap het. Ik voel het ook. Maar hoe ga je ermee om? Kijk, ik snap die Tori. Je maakt die seksen al en je wil er ook bij horen. Je wil ook leuke praatjes maken. En ja, hij is al actief. Dus je moet snel doen. Je kan hem niet te lang laten wachten. Ik ken die prikkels. En die vlinders. En die vleermuizen. Ik heb ze ook gevoeld. En dan opeens die leegte. Die leegte waarmee je wordt achtergelaten. Want elke keer als je seks hebt, neemt hij of zij een deel van je mee. Maar goed, je probeert het te vullen. Met seks. Maar die leegte verandert niet. Je wil steeds meer. Maar hij wil je niet meer. Dan moet je maar overstappen naar een ander, toch? En Brada, je weet dat ze al een vriend heeft. Toch ga je in de broek. Huh. Seks. Ik ken die lust. Ik ken dat gevoel van bevredigd worden. Maar die leegte blijft alleen maar groeien als je seks voor lust gebruikt. Wat is seks? Seks is liefde. Nee. Seks is de bekroning van de liefde. Liefde tussen twee mensen. Luister naar je hart. Luister niet naar je lust. Luister naar je hart en voel aan wanneer het liefde is. Red jezelf. Hou van jezelf. Hou van jezelf. En spaar je seks voor de liefde. In de tussentijd heb je altijd je hand. Het is een uitdaging. Een uitdaging waar je zelf voor moet kiezen om het aan te gaan. Dit hoeft niet alleen, want ik ben er voor je. Maar één ding moet je niet vergeten. Seks is liefde. En liefde begint bij jezelf.